Er is geen huis wat zomaar uit de grond opruist. Elk huis wat is gebouwd, is door iemand gebouwd. Maar Hebreeën 3 vers 4 zegt, want elk huis wordt door iemand gebouwd. Maar de bouwmeester van alles is God. Hij is de beste, grootste, machtigste architect. Hij heeft het hele universum ontworpen. Het heelal, het sterrenstelsel, de tijd, de dag en nacht. De zeeën, de dieren, de natuur, de zon, de maan, de sterren. En als kroon op het werk heeft hij de mens naar zijn eigen beeld en gelijkenis gemaakt. Met het idee om voor altijd in vriendschap en verbondenheid met deze geweldige God te mogen leven. Hij is de bouwmeester van alles en er is niets wat hij niet gemaakt heeft en ook niet wat hij niet kan helen als het kapot is. Is je leven kapot? Ga tot de maker en hij heelt alle dingen. Amen.